Zaterdagavond vond in de bank in Leunen het uitkomen plaats van de nieuwe prins van de Knolletjes. Zoals gebruikelijk werd eerst afscheid genomen van de oude prins. Nadat prins Martijn en zijn prinses Anna op de proef werden gesteld via een quiz waarbij ze dezelfde antwoorden moesten geven op zeer persoonlijke vragen, werd Martijn toch opgenomen als lid van de APK. Met zijn aftreden komt er een eind aan de periode van prins zijn. Het was vanaf het begin tot het eind was het genieten. Het aftreden natuurlijk altijd wel een beetje pijn. Maar vooral de vastgelopen, dat was eigenlijk het mooiste wat er was. De vuurbals, dat is gewoon genieten, dat is elkaar leren kennen. En dan met de vastgelopen, de optochten, Leunen en Rooi. Dat is gewoon fantastisch. Al die hele menigte, alle kleuren, dat is gewoon genieten. Dus ik zal iedereen adviseren, als ze ook een keer komen vragen om prins te worden, doe je het meteen. Wat zijn je verwachtingen bij de APK? Ik verwacht heel veel mooie feestjes. Dit is een mooie club, allemaal jongen die ook al voor het dorp leven. Dus ik denk dat wij met allemaal die jongen bij elkaar er wel een mooie tijd van gaan maken. Dus dat wordt ook weer genieten. Na het prins zien kunnen we ook nog genieten. Dus al met al staat hier nou toch een gelukkig mens. Ik ben keigelukkig, ik ben een hartstikke gelukkig mens. Carnaval 1 jaar prins is kei mooi, echt fantastisch. Je hebt alles metgemaakt en nu is dat gewoon tijd voor een nee. Daarna werd het tijd dat de opvolger van Martijn bekend zou worden. Maar voordat dat kon gebeuren werd Leunen opgeschrikt door een brute moord. Gelukkig voor de Knolletjes waren de kok en Vledder in de buurt en kwam het uitkomen niet in gevaar. Van allerlei verenigingen wat. De prins van 2019 is Prins Rob de Twelle! De kerstverse prins Rob Pijpers begon meteen met een verrassing. Want hij benoemde zijn zoontjes Lars en Finn tot zijn adjudanten. En daarom leek het mij wel mooi om Olly, Finn en Lars te benoemen tot een kleine adjudanten. En daar hoort natuurlijk een adjudantenmuts bij. Een echte adjudantenmuts. En dat mag ik zelf doen ze. En mocht nu uiteindelijk openlijk praten over zijn nieuwe functie. Ja, toch wel een paar mond en dat viel niet altijd met. Er gaat altijd mensen die beginnen te rekrooien van zou je niet prins worden en dan moet ik toch altijd maar een smoes verzinnen. Maar volgens mij is het goed gelukt. Sommigen die waren er wel al heel zeker van dat ik het zou worden. Ja, dan moeten dan toch tegen liegen. Maar ja, uiteindelijk kunnen we nou zeggen, je hebt gelijk gehad, ik zie de prins. Ik vier heel graag carnaval, van kleins af aan al aan. En vooral met de Kamerui hebben we altijd een clubje wat heel fanatiek, elke dag weer gaat. En ik beleef er gewoon heel veel plezier aan. Dus ik doe dat met plezier en dat zal dit jaar helemaal zo zijn, denk ik. Mijn leus is, wij blijven gaan. En dat heeft een paar redenen dat dat mijn leus is. Het is vooral wij, omdat ik vind dat je carnaval niet alleen viert, vastelovend viert niet alleen, dat vieren samen. En wij blijven gaan is toevallig ook een van mijn favoriete carnavalsnummers. Dus daarom is dat mijn leus.